raak ook ik bij deze aanblik al van de wettelijke weg af. Niet langer kan ik de stroom van de tranen bedwingen, nu ik Antigone hier op weg zie naar de bruidskamer waar iedereen slaapt. Zie mij, burgers van het vaderland, de laatste weg bewandelen. Het laatste licht aanschouwen van de zon en nooit weer. Nee, de dode God bij wie iedereen slaapt, voedt mijn leven, mijn adem. Geen bruiloftslied is mij gegund. Geen huwelijkshymne zal mij bezingen, nee. Ik word aangenomen spijt. Beroemd en geprezen vertrek je toch naar deze schuilplaats van doden? Je werd niet getroffen door slopende ziekte, ontving niet de loon van het zwaard. Je zult volgens je eigen wet als enige sterveling levend afdalen naar het dodenrijk. Ik heb wel gehoord hoe gruwelijk de Phrygische vreemdeling bezweek bij Tantal als Sipylos berg. Bedwongen door rotsachtig groeisel als vasthoudende klimop. Terwijl zij wegkwijnt, vertellen de mensen verlatens, regens en sneeuw haar nooit. Onder altijd huilende kammen maakt zij haar kooi nat. Juist zoals haar legt een god mij te moesten. Maar haar dan wel als god en godenkind. En wij zijn mensen, sterfelijk geboren. Toch is het voor een overledene al groot de naam te hebben haar lot met god gelijke te hebben gedeeld. Levend en daarna gestorven. Uitgelachen word ik! Waarom bij de goden van ons vaderland bespot u mij in mijn gezicht en kunt u niet wachten tot ik weg ben? Gegaan in durf, ben je met kracht gestoten, kind, op de hoge troon van het recht. Je moet in een strijd die van je vader stamt. U raakt mijn bitterste gedachten. De telkens terugkerende treurnis om mijn vader. Ons gedeelde lot in Labdakos beroemde geslacht. O moederschuld, vloek van het bed, slaap van het eigen kind, mijn vader. Met een rampzalige moeder. Uit wat voor ongelukkige ouders ik ben geboren. Naar wie ik hier vervloekt en ongehuwd op weg ga. Mijn broer. Jouw noodlottig huwelijk. Jouw dood heeft mij het leven ontnomen. Eerbied is een vorm van plichtsbesef. En het gezag staat, voor wie het gezag bekleedt, geen enkele overtreding toe. Je eigenzinnigheid heeft je gedood. Onbeweend. Onvergezeld en onvermoed word ik weggevoerd langs deze weg die mij wacht. Het heilige oog van het licht mag ik niet langer meer zien, helaas. En om mijn niet beklaagde lot kreunt geen familie, geen vriend. Je weet toch van gezang en klachten voor de dood dat niemand er weer stopt zolang hij spreken mag. Breng haar weg, meteen, en sluit haar op, zoals ik heb gezegd, in de geweldige tol. En laat haar daar alleen in eenzaamheid, of zij nu sterven wil,
of levend in zijn huiskamer begraven zijn. Want aan dit kind ga ik mijn handen niet vuil maken. Haar woonplaats tussen ons verliezen, hoe dan ook. O graf, o bruidskamer, o woning uitgehakt als eeuwige gevangenis, waarheen ik ga. Langs de weg die al eerder bewandeld is door mijn ouders. Als laatste, en verreweg het meest ellendig, daal ik zelf nu ook af naar de onderwereld. Voor mijn levenstijd verstrijkt. Wel koester ik de hoop dat ik met liefde word ontvangen door uw vader. Ook liefdevol door u, moeder. En door jou, dierbare broer. Mijn broer Polynices. Niet eigenhandig heb ik jullie na jullie dood gekleed, gewassen en offers bij het graf geplengd. Maar nu ik, Polynices, de laatste eer aan jouw lijk heb bewezen, wordt jouw dood ook mijn dood. Voor overtreding van welk goddelijk verbod? Wat moet ik in mijn ongeluk nog uitzien naar de goden? Wie roep ik te hulp, nu ik de naam van heiligschender over mezelf heb uitgeroepen met mijn plichtsbesef? Als dit nu is, wat voor de goden geldt als goed, dan leer ik van mijn daden en weet ik dat ik de zondaar ben. Als zij de zondaar zijn, dan wens ik hun niet meer leed toe dan zij mij ten onrechte berokkenen. Nog steeds woeden dezelfde vlagen van dezelfde winden in haar ziel. Waarom wacht haar geleide ook berouw over hun traagheid? Die uitspraak kwam wel heel dicht bij de dood. Ik kan je niet troosten met het vertrouwen dat deze straf niet zo voortrokken. Oude burg van Thebes land en goden van mijn voorouders, ik word dus weggevoerd. Geen uitstel meer. Zie hier, u edele zonen van Thebes, het laatste wat nog rest van het koningshuis. Hoe, door wat voor mannen ik leid omdat ik een heilige plicht heb vervuld.